Motorsloper Leo Schuil houdt hem zelfs nog 4 uur de tijd en dan houdt het ermee op. Dat zal nog een hele tour worden trouwens, want 2 pakhuizen en een paar bijgebouwen stenen graatvol met motorframes, banden, helmen, motorblokken, kilometertellers. Neem het maar op, Leo Schuil, hij had het. Er liggen allemaal onderdelen in, er staan op een motorfiets achteraan. Er staat nog een jeepje achterin. En wat laat je er nogal hier? Helmen, onderdelen, motorfietsen. Dus je legt er al een klein beetje. Hoeveel motorfietsen staan hier nou, denk je? Ik heb er geen idee van, want ik heb de laatste tijd niet meer geteld. Ik weet het echt niet. Wat maak je er mooi? Ja, ik probeer ze dus wel allemaal te verkopen nog. Want ik wil toch met een jaar of 4, 5 wil ik wel stoppen. Dus dat zal toch een keer eind aan moeten komen dat. Maar nou, hij won een heel soort, hè? Ja, dat dat- verkeep je binnen voor jou. Nou, ik probeer het, hè. En nou langzamerhand de afscheid van nemen? Ja, ja. Ja, ik probeer echt van het jaar dus wel dat ik maar stop. Dat is een beste klus. Ik hoop dat het me lukt. Ik hoop het. Nou ja, heel veel onze boeken. Kijk, Spiekerman. dat was een ijspiet 2. Nou, een helm. Dat is een helm. Het is geen motorhelm hoor, een van het Nederlandse leger. Maar dit is al het spul wat jullie hier nog hebben? Nou, hiernaast dus ook nog een andere loods hiernaast. Daar gaan we Hiernaast? straks even heen, ja. Je hebt nog een lot. Ja. Hal nummer 2. Dat is de haal 2, ja. Maar eigenlijk ben je al sinds 1990 aan het opruimen. Ja, dat denk ik wel, maar ja, het gaat ook niet zo hard hoor. Nee. Nee, want sommige dingen weet ik niet kwijt. Nee. Maar ik wil nou toch wel een beetje actie erachter zetten hoor. Toch wel. Ja. Ja, volgende maand word ik 84 en dan denk ik toch wel dat ik een beetje ophouden moet. Ja, dat zei je 25 jaar geleden ook. Ja, ja. Welkom. Koffie staat al klaar. Ja, de koffie staat al klaar. Je komt hier regelmatig del bij de Reken heer maar. Schuul. Oh, reken maar. Eigenlijk is Schuul al vanaf 1990 aan het opruimen, hè? Ja, oprollen, ja. Ik zie je nooit rond te komen. Nee. Nou, dan komt ik weer wat bij. Oh, nooit En dan gaat er weer wel. wat af. En dan komt er Ja. wat bij. En dan weer wat af. Nee. Kijk maar. Nog vraag voor dat ding? Ja, dat zal zoiets waard wezen. Ja, wat een gekke Het is voorbij. heel apart. Ja. Ik ken hier wel 400 euro bieden. Dat moet ik maar zeggen. Geloof ik vannacht niet. 500 euro, dan haal ik hem van een week op. Ik twijfel nog zo. Misschien moet ik zelf nog een keer gebruiken, wie weet. Nee, dan kan je hem van niet krijgen. Dan krijg je hem weer, dan kan je hem gebruiken. Ja. Hier, nee. Nee. Nou, zo. Dan drink ik een bakje koffie en dan moet ik het helemaal maar doen. koffie. We drinken een bak koffie. Dus dat opruimen en Leo Schuil, dat is dan net echt een ideale combinatie. Nee, dat wordt hem niet. Nee, want dan gaat de naam Leo Schuil verloren en dat moet niet. Nee, Nee, dat kan niet. Dat kan niet. Nee, dat kan niet. Hij heeft een instituut. Hij wordt opgezet. Ja. Dat je overlijden.